Het wie al koud waar, troch die stevige, troch die kreft rond hudde oostenwind. Maar we hier uten toch nog wat zinnen. En het weekend wat voor stiert, wordt een winterweekend. Maar koud waar, tegen koud waar. Ik begin met vannacht. Vannacht wordt al een nacht mooi opklarings, bewolking en een temperatuur tussen de min 3 en min 5 graden. Dat is al een lege temperatuur, maar troch de wind krijgt er rond hut in het watergebied hut ontswarmig uit het oosten mooi, viel het volle koud rond en komen we uit op een gevoelstemperatuur tussen de min 14 en min 16 graden. En dan moet tegen koud. We hebben bewolking, de zinnen had het dreig, maar komt nog wel te vastkin. Ik denk vooral in het tweede pad van de dag, of letter in de midden. De temperaturen om het vriespunt heen 0 graden en op eiland misschien 1 graad in de plus. Maar het viel weer koud tegen koud aan, want er staat een kreft rond hudde oostenwind. In het kustenwaardgebied stormig krijgt zo'n rond 8 en daar trok een gevoelstemperatuur monodai tussen de min zo'n en min 9 graden, goed klaaien. In de nacht lichte ontmatige frost, min 4 rond min zo'n graden. Stein, ik al bij de winterdag, plus 1, plus 2 graden. De zinnen er flink bij, ik nog voor bewolking. En de wind uit het oosten tot noordoosten krijgt er rond hut. In de nacht weer licht ontmatige frost, steeds maar min 3 rond min 6. En dan vooruitzien. Manje en winterdag. Zinnen, bewolking, plus 2 uur min 4 in de nacht, een hudde oost-noordoostenwind. Op deze maand beginnen de temperaturen richting de 4 of 5 graden. In de nacht nog lichte frost, zo blijft het koud. We moeten morgen maar weer even in het winterwaarsje.